Hoe belangrijk is deze dag met betrekking tot de petitie die jullie hebben geaccordeerd? Vandaag is een hele belangrijke dag, de bijeenkomst van het PAAP, het Platform Antilliaanse en Arubaanse Beraden, in Capelle, 19 maart 2011. Het is een hele belangrijke dag. Er is een petitie aangenomen, unaniem, en dat heet de petitie van Capelle aan de IJssel, 19 maart 2011, waarbij we getracht hebben eenheid te tonen om te proberen onze Nederlanderschap, onverdeeld Nederlanderschap, te verdedigen en het behouden van de nationaliteit die wij hebben. Er is wat een van de inleiders vandaag gezegd heeft, er is een bepaalde, geen dubbele agenda, maar een verscholen agenda van politiek Nederland. En daar moeten wij als gemeenschap van de 6 eilanden, dus Curaçao, Aruba, Sint Maarten, Bonaire, Sint Eustatius en Saba, er goed mee uitkijken dat men niet poogt verdeeldheid te zaaien of verdeeldheid te creëren binnen de Nederlanderschap wat wij binnen het Koninkrijk der Nederland kennen. Ook een belangrijk punt is dat wij niet langer een kenmerk willen hebben met welke benaming dan ook, al zijn er een tweede rangs Nederland. Absoluut. Wat wij willen is dat wij moeten erkennen waar we vandaan komen. Willen wij Curaçaoenaar zijn? Willen wij Arubaan zijn of Bonaireaan of Sint Maartenaar, Stasiaan of Sabaan? Dat maakt niet uit. Maar we willen niet genoemd worden Caribische Nederlander. De Fries is ook geen Friese Nederlander. De Limburger is ook geen Limburgse Nederlander. Maar hij is wel Maastrichtenaar. Hij is wel Leeuwardenaar. Hij is wel Zwollenaar. Maar hij heeft als nationaliteit, staatsburgerschap, is hij Nederlander. En wij hebben dat ook. Wij zijn geen nieuwe Nederlanders. Wij zijn niet onechte Nederlanders. Wij zijn niet andere Nederlanders. Wij zijn echte Nederlanders. Binnen het Koninkrijk der Nederlanden is er één nationaliteit. En dat is Nederlanderschap. En wij hebben die en we willen niet betiteld worden, niet op één hoop gegooid worden, waardoor er te zijner tijd met de verborgen agenda van Politiek Nederland een tweede rangs Nederlander gecreëerd kan worden. Wij zullen ons ten alle tijden daartegen ageren. Hoe populair zijn de benamingen die door anderen genomen zijn, bijvoorbeeld Caribisch Nederlanders versus onder andere door jullie gebruikte Canvas gemeenschap? Nou, wij zijn van mening dat wij willen geen Caribisch Nederlander genoemd worden. Waarom? Omdat wij dan Politiek Nederland gewoon een handvat geven om te creëren dat we een tweede soort, een tweede rangs Nederlander zijn. Wat de populariteit betreft, wij zijn van mening, er is een poll geweest. Daar bleek dat er 70% tegen de benaming Caribische Nederlander was. Dat waren de laatste uitslagen. Die zijn ook opgeslagen. Wat onze benaming betreft, Curaçao, Aruba, Sint Maarten, Bonaire, Eustatius en Saba. Te zijner tijd Cambus gemeenschap. Dat was op 55%. Dat is de populariteit. We hebben dat ook gemeten bij de beraden hier. En dat spreekt hun allemaal heel erg aan. Okay, wat zijn de volgende stappen die jullie gaan doen met de petitie? Deze petitie die zal worden aangeboden aan de overheden van Aruba, Curaçao en Sint Maarten en de eilandsbesturen van Bonaire, Sint Eustatius en Saba. Volgende week maken ik en een bestuurslid van de MAAP een reis naar Curaçao en Aruba. Daar zullen we deze petitie persoonlijk overhandigen aan de minister-president van Curaçao en de minister-president van Aruba en aan de staten zowel van Aruba als Curaçao. Sint Maarten, dat zullen wij in Den Haag, zullen wij de petitie aanbieden aan de heer Vogels, gevolmachtigd minister van Sint Maarten, in het kabinet van Sint Maarten in Den Haag. Hoe vordert jouw werkzaamheden als MAP-voorzitter in Nederland? Hoeveel beraden waren er vandaag hier? Ik ben vandaag heel trots en zeer tevreden. Het was ondanks het hele mooie weer van vandaag, waren er, ik dacht als ik me niet vergis, zo'n 13-tal beraden hier aanwezig. Die allemaal unaniem zaten. Uit het noorden zelfs, Groningen was er, nieuw op te richten beraden. Eindhoven was aanwezig, beraad Tilburg was aanwezig, Amsterdam was aanwezig, Almere was aanwezig, Dordrecht was aanwezig, nog veel meer, Den Bosch was aanwezig, Terneuzen was aanwezig. Ik bedoel, als ik eentje niet opgenoemd heb, sorry, maar 13 beraden is voor mij een behoorlijke voldoening en zeer breed gedragen. Ik durf te zeggen dat wij vandaag deze petitie hebben aangenomen
met een brede meerderheid. We hebben ook gemerkt dat uit financiële overwegingen de veranderingen in namen nog niet is geschied in de beraden, maar wel de wil er is om iets te doen met de nu foutieve, door Nederland geïntroduceerde benaming Antilliaans. Uiteraard, er zijn verschillende beraden die daar overwegen. Wij zullen ook met hen proberen te kijken welke benamingen we zullen gebruiken. We zullen hen ondersteunen daarin, ten alle tijden, maar heel duidelijk zullen wij geen verdeeldheid stimuleren met een benaming zoals Caribisch Nederlander. Ik moet zeggen, bij de MAP, het staat ook Movimento Antillano y Arubano para promover participación, maar dat blijft gewoon een naam. Dat wij straks zeggen, dat is de beweging van de Cambisgemeenschap ter bevordering van de participatie in Nederland waar wij wonen. Maar de naam MAP zal in alle tijden als naam van de organisatie, als bekendheid en zichtbaarheid gewoon blijven bestaan. Ja, en dat is Ja, en dat is heel perfect normaal, want PricewaterhouseCoopers heeft ervoor gekozen om PwC te gaan. Ik zal je nog een ander voorbeeld geven. De hele wereld praat over KLM. Maar niemand weet, een Chinees of een Amerikaan weet niet waar de KLM voor staat. Het begrip KLM is een begrip geworden. En zodoende is de MAP op dit moment voor onze doelgroep hier in Nederland een begrip geworden. En vandaar, en dat is de reden waarom wij MAP als eenheid, als naam zullen blijven gebruiken. Dank u. Ja, mensen, ik zal vol trots namens jullie praten. Ik denk dat we een hele belangrijke stap vandaag gezet hebben. Bij deze ga ik de petitie Capelle aan de IJssel 19 maart 2011 ondertekenen. En ik vraag al mijn bestuursleden hier van Movimento Antillano y Arubano para promover participación om hier achter in het tweede gedeelte hun handtekening en hun naam erachter te schrijven. En ik wilde dan ook Claire als onze gastvrouw vandaag in Capelle aan de IJssel voor deze belangrijke petitie vragen om dat mede te ondertekenen. Cultura, mi razón y equivocación, mi que logro un lugar y dignidad de mi sociedad, mi mesterta mi mesterta mi mes, soño soñata asimilo que mi tal, acá na mi son. Manema desea y no porta bom pon otro acto neglixa mi mester ta mi mes, mi que ta feliz, mi que entregar mi libertad pa un glorioso mañana, mi orgullo fugaz. Mundo pa conquistar, ta guarda arriba mi portero de llamar y mi no que queda atrás, tanta oportunidad, tanto en mí por triunfar, lo me sigue por va, si me extermino baizo, o ayudo de Dios. No me enfrenta maldad y celebra bondad. Mi mister ta mi mes, mi que ta mi mes. Cultur mi fe, amor cu valor, di queda mi mes.
mester ta mi mes, mi que ta feliz, mi que entregar por mi libertad pa un glorioso mañana, mi orgullo fugaz, un mundo pa conquistar, ta guarda arriba mí, mi porten de llamar, y mi no que queda atrás, o tanto oportunidad, tanto en mí por triunfar, lo mi sigue purva, si mester lo viva y soy, o ayudo de Dios, lo mi enfrenta maldad y celebra bondad, mi mester ta mi mes, mi que ta mi mes, cultur mi fe, amor cu valor, di queda mi mes, mi mester ta mi mes. Passa mia mil ve, comita studia hobby ora, dedicando chi mi scoe como alma di un poesía. Pa' mi pinta arriba mi papel, pa' mi pinta arriba mi papel. Manera un cos imposible taparse, con mi fantasía abandona mi pobre pluma. Como si fuera mi sentimiento acaba, na mi de las per poesía. En cambio ahora sin meditar, más despierta con inspiración, no te presente ninguna intención, mi cinta construir cualquier obra, mami pluma llora de alegría. Na momento nan asina, nita mi bate en un celu, nita testigo acude en tu cos, y Dios dispone pa' nos tin vida, y sempre vai tin poesia, y sempre vai tin poesia. Canta poeta, divo corazón, turbo ilusión, voz de vida y amor. Poeta canta, conta de pena y preocupación, a mi boa inspiración. Divo código, de su código, ay, canta come, canta sempre pa' mí. Ay, canta poeta, divo corazón, turbo ilusión, voz de vida y amor. Poeta canta, conta de vida y preocupación, a mi boa inspiración. Canta come, canta sempre pa' mí.